Dit is de podcast van Omroep Friesland. En mijn gasten binnen Joet Affine Fokkers, burgemeester van het Heerenveen. Goedemiddag en welkom. U heeft piketjes, dus kan wezen dat je er nu erop moet worden. Ja, dat zou dat zo kunnen. Ja. Maar dat bad net heel vaak. Dat moet het echt grut wezen. Ja, dat moet echt grut wezen, exact. Dus, ja. Dat valt wel een beetje mooi. Ja. Maar de telefoon is bij de hand, stel je voor. Ja. Maar dan weten mensen waarom het is dat Affine Fokkers niet een voort is. Jeffrey Graansma, steedlid voor de PVV. Dat klopt, ja. Together met Joheid. Dat klopt ik. Hoe is dat? Ja, dat is tieren leuk vanzelfs. Ik denk net dat een heel soort mensen dat zitten kennen. Hè, omdat mij hij te doen. Of mij een mem, Big Leagues. Nee, maar dat is heel noffelijk. Kwarte lientjes. Je kent elkaar vaak opziekje. Maar is het nog zo dat je met thuis altijd over politiek, hè? Nee. We hebben het om ons hoes heen. En zeg maar, wat we binnen, daar hebben we het al over politiek. Dus als we dan thuis binnen, dan beziek je we toch wat over orde ding te hebben. Maar ja, verder is het gewoon noffelijk. Kwarte lientjes wat ik zijn. Ja. Dus, ja. En de tweede forumgast is Griete Schaafstal. PvdA, fractievoorzitter in de Rie van Wat Eerst Friesland. Een beetje autopech van de morgen. Ja, ik ben in een noodloopje rennenkamer. Maar wat wie er aan de hand? Ja, daar mag ik nog achter komen. Oh, dat vind ik. Dus om waarom te komen is ik nog een uitdaging. Dat is nog een uitdaging. Ja. Oké, nou. Oors dan helpen wij weer, dan trillen we machinaal. Dat is een heel einde columnsvecht. Ja, dat is weer. Goed, we beginnen altijd met eigenijs. En dan begin ik maar weer bij Affine Fokkers, burgemeester. Het eigenijs, wat houdt je van de week het waande? Nou ja, het waan is misschien een groot woord. Maar wat ik wel heel erg mooi vond eigenlijk. Want het is vorige week allemaal weer alleen. Kijk ook naar de Gazastrook, is van alles weer gebeurd. Maar ik denk, waar ben ik nou even weer... Nou, krijg ik een glimlach van. Dat was eigenlijk afgelopen vrijdag dat ik las... dat de skipper van Langwier... Dat is de broer van de skipper van het scootje van Heerenveen. Dat die samen gaan zeilen. Hè? En dat is ook een beetje op... Nou ja, de vader is net onlangs overleden, zoals u wellicht weet. En de vader had nog gezegd tegen de jongens... Goh, hoe mooi zou het nou zijn dat jullie samen op scootje gaan. En nou, ik vind het heel mooi dat beide mannen dat ook dachten. En nou, zoals u weet, we hebben als gemeente Heerenveen 2 scootjes. Akkerum en het Heerenveen. En heel gaaf dat Heerenveen dan nu straks 2 broers krijgt. De gebroeders Brouwer. Dat is mooi. Ja, dat hebben ze alles vaker dien. En dat gong ik poer best. Dus misschien ben ik wat binnen kans nog een kampioenschap ik wat grutter. Nou, het zal heel mooi zijn. Dus ik, wie weet volgend jaar... Ben je een scootje-leervader? Nee, ik vind het oprecht heel leuk om te kijken. En ze hebben ook al een keer gevraagd of ik een keertje mee wil. Maar als het al te schuin gaat, vind ik het stiekem wel een beetje spannend. Dus ik denk niet dat ze mij heel veel hebben op zo'n skip. Nee, maar je kan ik gewoon op een loeken lezen. Hè? Dat heb ik ook wel eens niet. Ja. Dan is het helmhout bij Harmen en Pieter in heel vertrouwde handen. Dus ik zou het gewoon... Harmen en Sietse, ja, sorry. Ja. Ik zou dat gewoon een keer dwalen. Ja, wie weet. Ja. En Jeffrey Graansma, wat is jouw eigenijs? Ja, mevrouw Fokkers die refereerde er ik al een kwart om. Maar wat er niet midden eerst een bad is, ik deze week weer, dat houdt me gewoon een soort douane, mag ik zeggen. Mijn Libanon, Big Leagues, maar ja, eigenlijk alle nuivere en vreemde dingen wat vanuit Iran onstuurd wordt, toch de verskaat organisaties, ja, dat bad me wel tegen zwargen. Ja. En zwargen in de zin van, dit escaleert nog verder? Dat zou best eens kennen. En ik denk wel dat Israël die had nou denk ik wel de acties die ze ondernemen, dat is wel legitiem, denk ik. Daar had ik alle reden toe. En als het er is ook zoiets als oorlogsrjocht, hè? Dan moet je wel onthouden. Ik denk dat dat in grote lijnen ik absoluut bad. Dat kent als de vraagtekens bij Hassoes, dan was het van de andere kant patiënt. We worden wel een heel soort bergen getroffen, ja? Nou, ik denk de acties die het ondernomen worden, daar ben ik verskate filmpjes van op internet te vinden. Hè, maar raketten, precisieraketten. De onslagen op de leiders van Hamas, Big Leagues, Hezbollah. Dat wordt heel precies uitmikt. Dat wordt de leider van Hezbollah, dat wie het zelfs maar een soort vloeistof wie het op zijn haan, waar dat oerjoon toch een spion van Israël en daarmee koe een drone dan zien werd die leider wie, om vervolgens maar een raket precies hem uit te schakelen. Ik denk dat het net perfecter en preciezer kan, maar zulke soort acties. Dus juist als kritiek hassoest op dat er net te volle burgers deermakken worden, dan zou dat vanuit de kant van Iran bekritiseerd worden matten. Dan zou de richting Iran bekritiseerd worden matten. En ik denk, ja, de zaken die te barren, dat zorgt het voor zwargen.
Maar ik denk wel dat Israël alle reden had om verder bij Iran nog te zien wat ze daar uitschakelijk kennen van het regime van Iran. Ja, het is mooi natuurlijk een Ierlien, hè, dat die vreselijke onval van Hamas op Israël plakvoen. En we zitten dus nog hier in oorlog. Ik hield het net op het lijstje zetten van onderwerpen, omdat er vorige week ik wie het weinig hoe praat is. Ik denk, we willen maar er net een herhaling verzetten hebben, maar dat het u zal ik het waande had, dat maar heel duidelijk wezen. Ja. Dank wel. Griet de Schaapstal, wat is jouw nijs? Ja, mijn nijs, uiteraard had ik me druk bezig in mijn holle vooral met de globale wereldpolitiek. Dat betreft inderdaad de oorlogsvoering. En ik ben dan eigenlijk heel benijd wat de heer Graansma ik shut naar de orenkant van het verhaal. Want dan ben ik orenjournalistieke bron die de orenkant laten zien. Het tweede wat mij bezig had is dat ik af en toe zag ik naar de media en de pers in Boetenloon en dat ik zag naar de opkomende verkiezingen in de Verenigde Staten. Dat ik soms denk ik je een klucht. Dit kan haast net weer wijzen dat dit gebeurt. En het derde punt wat mij nog het meest bezig gaat is, en die vraag is ook correct stelt, van wat gaat hij bezig, wat is die verhaal? Excuus. Ja, ik heb alle dagen verhalen in mijn werkzame leven die mij rijden. En dat gaat om mensen die eigenlijk heel erg in Noord binnen terug uw systeem in de psychiatrie. Mm-hmm. Want je werk je in de psychiatrie? Ja, ik ben nog 12 maanden en dan heb ik mijn Master of Science voor de psychiatrie. Okay, ja. En dat vind ik schrijnend dat wij op dit niveau in de gezondheidszorg te lonen gaan binnen. Ja, kan ik me voorstellen. Toch marktwerking. Ja. Ja, marktwerking in de zonzorg is ik een onderwerp dat we best eens even op praten kennen. Maar we hebben nu op dit stuit oren zaken op agenda staan. En een van die zaken, dat is de asielziekencentra. We weten natuurlijk, asiel, migratie, dat is een groot onderwerp van de PVV. Het speelt in Heerenveen. Het speelt ook in wat eerst Friesland. Dus ik denk, dit is een onderwerp dat daar moeten we het Savisa eventjes over hebben. Het speelt in heel soort gemeenten. Bij jou, mevrouw Fokkers, gaat het om Nijuwanne, Orde Nijuwanne. Stil protest van de week, omdat je hem daar een lietschalig asielcentrum of tenminste, het is een van de opties. Ja, hè? Exact, dat zegt u terecht, een van de opties. Misschien even goed om te weten dat de gemeenteraad heeft vorig jaar, het voorjaar, aangegeven, althans een meerderheid, in beginsel open te staan voor een AZC. Nou, zoals je misschien nog weet, op basis daarvan hebben wij samen met Fries Kamarren een voorstel gedaan. Nou, door beide raden is gezegd, dit willen we niet. Dat vinden we te grootschalig. We willen juist naar kleinschalige opvang. Dus maar eventjes, het kabinet, het dus mevrouw Faber, minister Faber, het krijgt weer oer grootschalige. Ja, dat klopt. Dat is inderdaad de wens vanuit haar. Maar onze basis is toch echt de gemeenteraad. Dus zij bepalen, zij geven de kaders mee. En daar hebben wij ons aan te houden. En het verzoek vanuit de gemeenteraad Heerenveen is heel duidelijk van, kom met een voorstel. Dat ziet met kleinere locaties. En dus meer dan ook 2. Of in ieder geval minimaal 2, laat ik het anders formuleren. En daarbij niet alleen kijkend naar Heerenveen zelf, maar ook de buiten. Dus Akkeren of wat dan ook. Snap je de bezwieren van de bewoners? Die zei ze van, dit is boetenproportioneel. Dit past het net in uw schaal, uw Lietse schaal. Ja, ik heb vooropgesteld, het is nog niet gezegd om hoeveel het dan zou gaan. Hè? Nee. Ik heb ergens gelezen dat men daar uitgaat van 140. Dat is nog niet gezegd. Op dit moment wordt er alleen maar ambtelijk gekeken. Welke locaties zouden mogelijk geschikt zijn? En op basis van dat hele dat onderzoek gaat het college dan voor ons kijken, wat vinden wij wenselijk? En het college had het voorstel gaan doen richting de raad. En de raad heeft uiteindelijk ook het laatste woord hierin. Daarbij is nog niet gezegd waar het gaat komen, hoe groot de locaties gaan worden en hoeveel mensen er dan eventueel dan zouden komen. Maar dat er in zijn algemeenheid zorgen zijn, daar moeten we altijd voor openstaan. En ik vind ook dat mensen het recht hebben om zich daarover uit te laten. Dus ik vind het prima, ook in een geval zoals Nieuwe Hoorn, dat ze van zich hebben laten horen. Ja, het weer een stil protest. Wat vind je van die protestvorm? Dat vind ik heel sympathiek. Ik vind het heel sympathiek. Ze vragen wel degelijk om gehoord te worden, maar dan op een andere manier. En dat hebben ze heel fatsoenlijk en heel netjes gedaan. Dus dat vind ik, daar heb ik alleen maar in die zin de bewondering voor dat ze het zo gedaan hebben. En je 800 handtekeningen kregen. Ja. Had jou dit zei Jeffrey Graansma, wat vind je dan? Zal een lietschalige opvangwet Heerenveen nog vergeet? Wat vind je daarvan? Nou ja, ik denk dat de focus heel erg op lezen mat.
Overigens, ik mis wel het pad van de bewennen zelf, omwennenden, waar die in het proces dan ervaren komen. Ja. Want maar die hebben wel degelijk een rol, hoor. Wel degelijk. Ja, maar of het een wichtige rol is, dat betwijfel ik. Want eigenlijk matten ze op eigen initiatief dan naar de gemeenterieën of waar dan niet komen. Echt, ja, nee, maar dat is inderdaad wel een frame wat helaas er is. En dat is niet juist wat er gezegd is. Ook op verzoek van de Raad. Ga nou kijken of je juist omwonenden en ondernemers en organisaties aan de voorkant kan betrekken. Dat is wat op dit moment gebeurt. Toch de gemeenterieën of toch het college? Door de gemeenteraad is aangegeven. Betrek met mensen, omwonenden in een vroeg stadium. Dat is wat nu gebeurt, nogmaals op ambtelijk niveau. En op het moment dat het college dan gaat komen met het definitief voorstel, dan komen alsnog de inspreekavonden. Maar dat vooronderzoek, daar zijn we ook in die zin als college niet bij betrokken. Daar is de raad ook niet bij betrokken. Dat gebeurt echt ambtelijk. Daarvoor zijn mensen uitgenodigd die bijvoorbeeld voorzitters van plaatsbelang, die natuurlijk ook donders goed weten wat er in een gemeente gebeurt of in een dorp gebeurt. Dus die worden nu aan de voorkant geconsulteerd als het ware. Van welke mogelijkheden of onmogelijkheden zien jullie? Daar wordt nu naar gekeken. En de hele inspraak, dat komt nog. Maar dat kan niet eerder, nadat je daadwerkelijk weet welke locaties het zijn die eventueel voorgesteld gaan worden aan de raad. Dus bewenners worden aan de voorkant meegenomen, zei mevrouw Fokkers. Ja, nou, als dat echt zou wezen, zo zat ik het verregen had, dan zou jouw gemeente een voorbeeld erin wezen in Friesland. Want ik ga Big Leaks naar Kaspelen, daar ben ik rietslid. Daar heb ik toch heel soort orenervaringen. Dat het net zo bad op die manier. En dat eigenlijk bewenners of omwennenden op eigen initiatief dan maar flink maar de hamer bij de gemeente onklopje matten van ja, waar ben je mee dwaande? Maar je zit in de Rieën. Dus je kennen als Rieën, want dat is ik in Heerenveen gebeurd. Dus zei ze van college, denk erom, bewenners mij. Ik doe het doos. Ja, ik doe het doos. Maar helaas zit ik daar in mijn in de gemeente Rieën. Maar Ian zit van 21. En dan ken je ook denk ik wel vielen dat net een soort vertuten doet op Sammet. Maar ik doe het doos om aan te jaar van meesten college, je matten die meesten meenemen. Je matten hun input serieus nemen. En het enige wat ze nou eigenlijk doggen, werd Us Bargemaster denk ik wel winnaar in is op dat moment, is het besluit nemen als college zijnde, vervolgens naar de omwendende tag in om het hun mij te dealen. Dus net vreeg je van, meesten, wat vinden je me van? Nee, meesten, zak je wat doen? That's it. En ik denk dat dat heel kwelijk is. En dat dacht ik wat ten eerste mij het vertrouwen in een oerriet. Los van als het nou wel of net dorst uiteindelijk. Hè? Het plaatsen van vluchtelingen of wat dan ook. Asielziekers. Het dot wat mij het vertrouwen in het proces van de mensen. En ik denk dat dat heel kwelijk is. Ja. Dat zou de eerste stap wezen. Maar dat begrijp ik wel hoor trouwens. En ik snap ook heel goed dat omwonenden het gevoel... niet alleen het gevoel, ze willen ook gehoord worden. En terecht, dat hebben ze ook. Dus Wie bent democratie? Ja. Dat pretenderen we al. Daar ben ik het absoluut mee eens. En dat moet ook. Dit is krek ik wat spelen in wat eerst Friesland, hè? Ja, dat klopt. En de heer Graas, die houdt gewoon Sonio de eerste gemeente wezen. Maar ik denk dat die eerste gemeente Drol West is. En wij zitten wat in Uithoeken. Dus ik snap dat net altijd iedereen bereikt. Maar behoorlijk in het Nijswest. Ja, dat klopt. Ja. Maar ja, dan mag de juiste bron misschien daarvoor correct weten te bereiken. Wij winnen daar geen voorstander van. Maar in de vorige periode is al het besluitname terug omgezet van BVNL. Om in iedere besluitvorming rondom de opvang van vluchtelingen of asielzoekers de riet mee te nemen. Wij zijn als de enige fractie, want wij hadden van zijn, het is gewoon onze maatschappelijke plicht. Als we hierom beginnen, dan weten we net waar het eindigt. Uiteindelijk is het voorstel dienen om een enquête, dus een onderzoek eruit te doen onder de inwoners. Waar een hele... Ja, even voor duidelijkheid, we hebben het over een asielziekencentrum in Dokkum. Daar klopt. Ja. Waar eigenlijk een forse negatieve uitslag op is kwam. Daarvan kun je afvragen, excuus. Je hebt het er, ja. Mooi even een slokje. Of het onderzoek, en daar ben ik ook kritisch op geweest, dat de vragen altijd net al bias op ziet. Of dat mensen die eigenlijk voorbinnen zich net literaren keer van alles van fine. Dus dat onderzoek is uiteindelijk wel die. En dat had we eigenlijk net in het voordeel werken voor de opvang van vluchtelingen en asielzoekers. Je verwachtte dat deze uitslag eruit komen zo? Ja, dat hier ik van tevoren wel. Dus dat wie dan ik de reden waarom het Jood eigenlijk net woon, deze peiling. Nee, wat ik denk, en ik blijf daar ook van mening, en dat vind ik, en dan zoek ik naar mezelf erin. Ik denk dat mensen die denken van, nou, dit rent net zo hut, of het is maar wel prima, maar dat is ik aanname, en invullen van mijn kant, dat die minder snel in actie komen. Want ik denk dat populisme daar wel een rol in speelt.
nee-zezers binnen vaak sterker als de ja-zezers. Ja. En populisme, dat werkt het beide kanten op vanzelf. Ja, en zeker. dat is wel een frame wat helaas heel iets beroemd wordt, inderdaad. En ik denk dat het heel kwalijk is. En ik kies ze krijgen oer vertrouwen in de oerriet. Zulke soort plakkertjes op bewenners of omwennenden plakken, dat is ook heel kwalijk. Nee, ik plak geen stickers op omwennen of inwennen. Dus ik plak wel een sticker op dat je suggereert wordt dat het net jeder onderzoek is en dat de bewaarders net maar nemen worden. Joost zei ze, ben jou de eerste gemeente, wij hadden die en dan kiest je wat er nou gebeurd is. Nee, dat is weer. Dat is weer. Die peiling had hij platform bij hem. Dat wie een wichtige peiling. Die peiling wie terjocht. En daar kwam ik een duidelijk signaal uit. En ik denk dat dat helder is. En dat hij dan vervolgens mijn vierde gang weer een mat. Maar wat eruit komt. Maar Schaafstal zei ik de leidt een maatschappelijke taak voor u. Gewoon als Nederland, als maatschappij. Als je altijd een peiling van stellen, dan is de kans groot dat elke keer zegt van het maakt wel, maar net bij mij. Maar waar Not in my backyard. Het is een bekend gegeven. Waar zou die maatschappelijke opjeften bepalen moeten in de eerste plek? Waar moet dat bepalen? Jouw zelf is antwoord? Oh, ik denk de bevolking. Wie bent een democratie, net weer? Dat pretenderen we toch altijd? Dus het zou toch vreemd wezen dat juist de meesten wat die bevolking dat del zet in de politiek, dat die dan vervolgens bepalen moeten wat een maatschappelijk opjeft is. Maar je kent er toch net omheen. We hebben hier een aantal problemen in het land. En een daarvan is de opvang van asielzoekers. Ja, inderdaad, inmiddels een heel soort probleem. Een heel soort problemen wat ik net oplost is in het verliezen. Dus dat het verder komen koer. Zoals? Nou ja, laten we het nou eerst even bij dit onderwerp houden. Dit is inderdaad een probleem. Want er zijn heel soort AZC's die oervol binnen. Omdat juist de vorige kabinetten verzaakt hebben om iets te doen aan die immigratie. En dat is het punt waar we nou in eerste plek iets ontwaan matten. De grootste groep zijn de arbeidsmigranten die hier binnen. Dat is ik iets wat hebben. Dat is ik iets wat ontwaan moeten. Maar ik denk dat de grootste oerlest bij asielzoekers bij komt. Hoewel dat een lietsere groep is, dat weet ik. De cijfers ben me bekend. Maar de oerlest daarvan, dat komt bij de asielzoekers bij wij. Maar we moeten om beide maar wat doen. Want ik had het gaat om arbeidsmigratie. Kunnen we zeggen dat dat net in deze mate nodig is. Net wijze mat. Want er ben ik een heel soort orenmeesken die net om werk komen. Gewoon autochtone Nederlanders. Die komen net om baan. Die kunnen daarvoor inzet worden. Dan wel, maar we onze economie oors inzetten. Dat we net alleen maar focussen op laag productieve Maar het punt sectoren. is dat er nou wel een probleem is. En je kan wel zeggen van we moeten er wat ontwan. Maar wil dat dan zeggen dat elke gemeente maar achteroorlinie kan en zeggen van je maar mooi? Nou, volgens mij de opvanglocaties die nou in Nederland binnen, die ben helder. En minister Faber die had laatst zijn van om Ter Apel te ontlessen is het zaak dat de overige AZC's en ik de liedskalige opvanglocaties dat die één asielzoeker extra opvangen, zodat ik Ter Apel wat ontlucht wordt. En voor de rest moet de focus gewoon nou alsjeblieft in decennia voor het eerst wijzen op het sluiten van de grenzen. De verzorging ik wil even reacties jaren van de... Ja, ik wil ook wat reageren. Even op wat mij te binnen zit. Je bent iets jonger als ik. En dit week even voor mijn tijd. Maar we hadden ook arbeidsmigratie. En Joost zei, er zijn mensen die geen werken en krijgen. Nou, is een maatschappij gaat deels onderuit momenteel. Totdat we gewoon geen handen meer om bed kunnen krijgen. We kunnen geen handen in de bouw krijgen. Er is werk genoeg. Alleen nog de juiste mensen op het juiste plak. En de opleidingen. Exact. Dat is een probleem waar we op moeten investeren. Vanuit het bestuur, vanuit de politiek. In de 60 en 70 jaren hebben wij bij legio mensen naar Nederland te halen. En wij floreren al jaren. Jou hebt gestudeerd op de economie die we nou hebben. Die we gewoon hebben. Op basis daarvan het ben al je het werkende mensen best. En ik vind het nogal wat als jou dan de suggestie dan daarop del lezen. Dat wij daar een rem op moeten zetten. Meestal zei ik hem veel. Maar ik heb graag voor jou ook dat verkeerd begrepen. Nou, ik zeg net dat die arbeidsmigratie in de 70 en 80 jaren dat het verkeerd wie. Dat wie in die tijd wellicht wel goed. Maar de karren die toen maken wien van het soort economie dat we toen
hebben. Alleen nog ik zeg dat ze toen ze klaar waren met die baan, dat ze toen weer om moesten. Dat wie in het VAR, wie dat ik de afspraak, je hebt zo'n jaar van per hier, ga je hem arbeid doen, ga je hem goed verdienen en dan daarna ga je hem weer om. Dat is net bad. In plak daarvan, als er families oerlitten komen, en is het een soort cultuur worden dat dit nou de gang van zaken is. Joren, jij er een goed punt aan. We moeten de economie omdraaien naar je oorsoort werk. We zijn nou voornamelijk focussen op laagproductieve sectoren. Uitzendwerk, skiermakerij, horeca, neem het maar op. Ik denk dat we inderdaad onderwijs speelt daarin een rol. Dat we meer taggen naar hoogproductieve sectoren, dus innovatie, et cetera, om meer wolveert te creëren. En dat zorgt voor oorsoortmeesking, dat zorgt voor orenstudenten die het beter aansluiten binnen op de behoeften van de economie. Maar er is toch ook een grote groep mensen in Nederland die dat net bereiken kunnen? Hoe zie je dat dan? Die daar net het financieel kapitaal achterhalen om te kunnen studeren. Ik ben eigenlijk wel, of die minder begaafd binnen om dat soort onderwijs aan te kennen. Hoe zie je dat dan? Want dat is ook een grote groep mensen. Hè? We hadden nou hoe het proplaag. En we jaren toch, ik hield dat er juist verlet is van praktisch geschoolde mensen. Praktisch geschoold. Ja, en de hoogproductieve sectoren, zoals innovatie, daar ben ik juist een heel soort vakmeester van nodig. Mensen die het weten hoe ze hun baan invlechten moeten, die weten hoe ze machines besturen moeten, die weten hoe ze een projectje, een handwerk, hoe ze dat het beste aan resultaat brengen kunnen. Dat is ik juist die vakmeester van het mbo die we daarvoor nodig hebben. En het hbo, die kennen dan in begeleidend wezen, toch te zeggen van dit is de behoefte waar het was economie naar tafelen. Daar moeten we vervolgens het hbo op aansluiten. En dan kennen mbo'ers met hun geweldige praktijk die we nodig hebben, die kunnen hun daar dan niet ondersteunen. We dwalen nou wel heel bot af van het onderwerp asielziekencentra. Dus daar wil ik eigenlijk eventjes naar waarom. Want doe ik jou uitnodigen, Griete Schaafstal, toen zijn je dadelijk van eigenlijk willen wij het er even net meer over hebben, want er is al zo'n soort hoe zijn. En het is net alle keer goed naar voren komen. En toen zei ik van maar dit is jouw gelegenheid om dat recht te zetten. Dus had je nog wat zeggen willen, had je het nood van? Want anders geven we nooit het onderwerp. Neem ik die ruimte in, dank je daarvoor. Ja, klopt. Jou belde mij of ik hier wil komen. Dan ben ik altijd bereid, maar ik viel hem wel aankomen vanzelf. Ik denk, dit gaat ergens hoor, dat kan net missen. Er waren eerst net de volledige transparantie van maar uiteindelijk kwam dat wel boven wetter. Ik ben daar heel kritisch op geweest, op de rol van de media die hierin spelen is. Want je weet dus heel goed hoe een volk te bereiken als er wat barret. En vervolgens is wat zou het in de media voortzetten, is net hoe die inkomstig maar de werkelijkheid. Er is een suggestie, is u die, en dat wij het zien asielzoekerscentra zo'n wijzen, dat is absoluut en zal ik nooit het geval wijzen. Dat is 4 van uw zaken. Wij hebben wel zien dat in uw college zo'n padstelling kwam, al zelfs binnen de coalitiepartijen, dat uiteindelijk het zo wijzen dat het heel doof van de baan ging. En wij zijn wel vaak inderdaad innovatie en creatieve oplossingen. Dus wij zijn, waarom lid we net onderzoekje of het mogelijk is om snellere toegang te krijgen van Ter Apel, wat wij statushouders. Dus puur een onderzoek meer is het net best. En daarbij wil ik benadrukken, en dat jij ik nooit in de discussie waarom, als er een gemeente is of waar dan ook maar een samenleving is waar zoveel haat al op voorhand is tegen asielzoekers. En ik ga hier niet in AZC werken. Ja. Wat een woord. Ja, ik ga hier niet. Ja, nou dat is het. In AZC werken. Misschien dat je één punt wil laten meidje. In AZC werken. Als mensen in zo'n maatschappij opvang werken, kan ik afvragen, is dat humaan? Is dat humanitaire opvang? Maar doel je dan op het AZC in Kolm, wat er jij weer? Nou, de AZC in Kolm is er best, maar uiteindelijk denk ik, daar is ook van alles gebeurd natuurlijk. Ja. Maar de ervaring is toch wel dat er een hele grote groep mensen is die toch wel binnen de maatschappij prima passend is en opvang wordt. Ja. Maar de roppers en de razenzone voorkomt en dan al het gevoel dat je net welkom binnen die onveiligheid en maar dan echt beheersbaar wijze. Ik vind dat ik echt mensen die opvang moet worden, dat ik echt voor hun veiligheid garant kan staan. Ja. Maar wat zou nou jouw concrete oplossing wijzen in wat eerst Friesland? Nou, laat ze eerst maar naar je coalitie vormen en dan Jerk wil weer om. Voor u staat het AZC nog steeds zeker op haar agenda. En een AZC in Dokkum?
naar er binnen een aantal voorkeurlocaties binnen onwezen. Nou, er is allerlei discussie over steen buurten die corrupt spullen binnen. Daar wil ik net een onderdeel van wezen. Maar ik ben voor humanitaire opvang naar aardschaal passend binnen de context. Oké. En IRVN, mevrouw Fokkers? Nou ja, we gaan het ambtelijk onderzoek zeg maar, afwachten. En basis daarvan zal het college een keuze maken en ook een voorstel doen richting de raad. En dan is het ook aan de raad om uiteindelijk daar het laatste woord over te hebben. En dat zullen zij zeker niet eerder doen nadat zij ook de inwoners hebben gehoord. Ja. En dus dat staat ook nog. En de bedoeling is in januari dat een besluit wordt genomen. Ik snap het, maar tegelijk denk ik, dit is weer een heel proces. Het wordt vrij lang. Ja. Wil dat er niet zo heeg is? Dat klopt. Dat snap ik ook. Tegelijkertijd zeg ik wel van juist vanwege draagvlak, juist vanwege alle emoties, dit moet je wel zorgvuldig doen. Dus we hebben ook gewoon met z'n allen afgesproken. Dit traject volgen wij nu. En het voorstel zal eind dit jaar dan ook naar de raad toe gaan. Dan kunnen ze daar goed op kouwen met z'n allen. En dan is het de bedoeling in januari, tijdens de raadsvergadering, dat er een besluit over wordt genomen. Okay. Maar even een kwarte hypothetische vraag. En stel dat de inwoners zeggen van ja, geen een van de vaststellen kennen we het maar vinden. Wat dan? Ja, dat is echt de vraag die je aan de raad moet stellen. De gemeenteraad gaat erover. Ja. Helder, dan hoop ik dat we gaan naar een onderwerp, meesken. Het gas winnen uit Lietsevelden. Gaswinning uit de grote velden, die is langzaam voorbij. Een deel van de huizen verwarmt nog op gas of kookt nog op gas. Onze industrie draait erop. Ik wil verschillende afspraken maken. En een van de onderdelen daarbij is hoe doe je de lust-lastenverdeling. En kijken we dus ook van hoe kan je met de lasten die mensen hier hebben, daar ook iets voor teruggeven. Dat wie minister Sophie Hermans over de gaswinning. Het ging ik over de gaswinning bij Ternat. En zelfs het gaswinnen uit Lietsevelden. Nood het Grutteveld in Greensloon Sletten is Friesland haatleverancier van het gas in Nederland. En dat komt alle keer uit Lietsevelden. Eerst eventjes alle treien een principiële vraag. Wil of net nog gas winnen in Nederland? In Nederland, dat is wat anders dan Friesland. Nou, ik denk heel eerlijk gezegd, kijkend, we willen van alles. We willen elke dag onze maaltijd koken. We willen douchen, we willen er warm bij zitten. We willen ons wasje draaien. Kortom, we willen van alles. Maar u had het net al even over NIMBY, de Not in My Backyard. Gaat ook hiervoor. Maar als puntje op paaltje komt, we willen geen windmolens. We willen geen steenkool. We willen geen gas van de Russen. We willen ook niet winnen. Kortom, dus nog gas winnen. Dus de komende jaren zullen we helaas, denk ik, niet zonder gas kunnen. Vraag is alleen wel, waar doe je het? En ik vind, je moet niet daar gas gaan winnen, waar een gebied al buitengewoon kwetsbaar is, wat gaat leiden tot het Veeweide hier in Friesland. Daar moet je absoluut niet gaan boren. Het moet wel, maar goed zijn werden. Dat concludeer ik eventjes. Graansma. Ja, wie moet er absoluut gas winnen? Wie moet ik bijna gas importeren vanuit het boedeland? Rusland? Nee, net zozeer. Dat lijkt me net verstandig. Een soort redenen daarvan zelfs. Nee, op misschien automatisch importeren, maar ik binnenlands Shen, dat we ik zelf op waar die kennen. En als we naar Friesland zorgen, dan is er in de Waddenzee, daar ben verskaten, nou ja, Ternat is onneemd. Maar ik in de Noordzee. En we hebben laatst te maar jaar 21 in de Friese Steert, en hebben we een motie in Tjennen, om ik net zomaar het college die hier de gewoonte om automatisch te zeggen van de Noordzee, daar willen we geen gas mee bjarren, dat om Friese gedeelte gaat. We zijn van door het nou net automatisch meer. Neem het nou serieus mee, had je hem naar de minister taak als optie. Om daar gewoon gas uit de Noordzee, uit het Friese gedeelte wij te helpen. Dus daar ben we absoluut vast. Ik wil eerst eventjes hoe de verhoudingen binnen. Griete Schaafstal, Wolf net nog gas winnen? Wij binnen hier heel duidelijk West. En dan beperk ik mij even tot uw regio, want het is natuurlijk ook daar een hot item. Ja. Nee, wij zitten in een hele kwetsbare regio en wij hadden een duidelijke stelling over in naam dat wij geen gaswinning binnen net in Noord-Eerst. Oké. Weten we hoe de zaken voorstellen? Geven even naar Graansma, José nog wel gas winnen, ik in de Waadzee. Uiteraard ja, bij de Waadzee, maar dan zullen we wel de focus wijzen op het skiën, dus vanuit de kust de Waddenzee in. Mevrouw Schaafstal is de bot op Tjen.
Dat klopt, ja. Daar ben wij zeer zeker. Dus ik zou zeggen... Het is een UNESCO-wereld... zit op een werelderfgoedlijst. En UNESCO had zelfs zo dat we dit voortzetten... dat we die status verliezen kennen. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe je dat gaat zeggen. Ik in relatie tot ondernemers en bewoners. Bang voor binnen? Qua gevolgen? Nou, ik denk dat ik er volgens duidelijk ben hoe het in grens maar hoe zou dat bij het water eruit zijn, Matte? Want dat wordt plakken van de UNESCO-erfgoed. Het is een heel kwetsbaar natuurgebied. Als de bodem denk je daalt, je verhoor je de hele dynamiek in dat gebied. En ik denk net dat iets dat wij willen. Wij bestaan van natuurbehoud en bescherming van kwetsbare gebieden. En dit is er een van. De wetenschappers die hebben van een week nog een brief gestuurd naar het ministerie. Werd ze instellen van de gevolgen zijn volle grutter als wat er naar boeten kwam is in bepaalde rapporten. Ja, en die gevolgen die ben je helder. Bijna ik de boeimdaling daar onder het wetten van het water. Ik denk net dat dat heel slim is. Ik denk dat het juist wichtig is dat ik de baten en de lasten altijd in elkaar afstel. Maar net heel slim is, een ecosysteem wat verroord is net heel slim. Dan sabot verhoort dat volgens mij net. Als het water een beetje zakkert. Als wetenschappers zeggen van wol, dan zie je dat toch vanuit gaan. Die het zien wel meer. De wetenschappers je twijfelt aan de wetenschap. Ja, dat vind ik wel heel bijzonder. Dat je zelf hier gaan. Ja. Nou, wetenschap is volgens mij nooit een eenduidige mening west. Ik denk dat het heel naïef is om dat te denken. Het is geen mening, het is wetenschap. Het is wetenschap, ja. Nee, wetenschap dat is een volzijdigheid om verschillende meningen. En een volzijdigheid om verschillende feiten. En cijfers en onderzoeken. Dat is altijd al zo west. Dat is in het klimaatdebat is dat het geval. Dat is de reden waarom het zo op basis daarvan ik in de Nederlandse politiek verschillendheden binnen in meningen naar het klimaat gaat. Dat is ik alleer op basis van wetenschap. Alleer op basis van cijfers. En degene die pakt dan de cijfers erbij, wat die het beste uitkomt. Maar dat betekent net dat dat dan feiten binnen automatisch. En zo geldt dat ik voor het waard. De boeiem die zullen wat dalen. Maar had dat desastreuze gevolgen? Ik denk het net. En had dat goede baten om je zin automatisch. En had dat goede baten? Ik denk het wel. Want we hebben zo'n orenvelden dat we daarmee stoppen binnen. En alle opbrengsten die daarmee dat we koen krijgen, dat hebben we dan niet. Mevrouw Schaafstra. Ik ga even naar je schoen. Ik denk, we moeten even ergens ingrijpen. Ik ben benieuwd dat je zelf wetenschappelijk onderzoek had die en ik wil. Dus ik weet waar een onderzoek om wat voldwan. Dus ik leo in een wetenschap hierin. Ten tweede, jouw stellingname, het zal jouw tijd uitzitten. Maar ik denk, we zitten echt nog iets achter op deze planeet. En ik denk dat wel duidelijk is, zo langzamer gewoon hoe zich alles ontwikkelt. Je hoort maar om je heen te zien hoe het klimaat beïnvloed wordt. Wat we daar al jezelf in doen. Ik skam je me er bijna voor dat we gewoon dit zou terugzetten. En dat wij dit soort kwetsbare gebieden hier een onderdeel van maken. En nogmaals, jouw stellingname, ik kan me daar absoluut net bij aansluiten. En ik sluit me aan bij de bescherming van uw zwartgebied. Wij van akte. En wie moet inderdaad iets nijletten aan uw volgende generaties. En daar geldt ik voor dat het een zo'n economie is. En op het moment dat we inzetten met de blindelingse doel dat we van gas almatten en dat we almatten van kernenergie bijgelijk ik. En dus inzetten matten op wien en op zinnenergie, weersafhankelijke energie. Wat betekent dat het stroomnet oerbelast wordt door de pieken die het met zich meebrengt. En daardoor het stroomnet uitbreid worden moet. En dat desastreuze gevolgen had voor uw economie. Ja, maar daar zit dus al het economie probleem, wat dan onderuit voor uw volgende generaties. En ik denk net dat we dat nijlen. Maar de volgende generatie die krijgt het heel dreig. Want wij trokken maar het van zo'n soort CO2. Want we vernemen het nou al. Het klimaat is verroren. Dat kan je toch net ontkennen. Nou oké, los van die discussie, hè? Want ik denk, daar wil ik best op ingaan. Maar als we het houden specifiek over gas. Dus los van de CO2-discussie, als we het houden over gas. Zullen we dan wijzen matten dat we nou per direct van het gas afmatten? Dat is de insteek die we nou de Oranje hier inzetgang binnen. Als je per direct ben je beide, leek het maar beide zeggen, ben je beide van mening dat dat nou al desastreuze gevolgen had? Je leest daar een suggestie del, die net correct is. Je zullen naar een systeem te maken dat je versnellingsslag zullen deel zetten moeten om die klimaatdoelen, om die te bereiken. Ja. Daarin
Misschien wel even ondernemen. Ja, ik neem het even. En neem even een slokje weg. Het bakken niet ik emotioneel inderdaad. Ja. Maar mevrouw Fokkers, ben jij Jo net in deze discussie? Ik merk mezelf, ik schiet een beetje in een rol als burgemeester. Hè? Als ik een raad... ik zie 2 volksvertegenwoordigers tegen mij, tegenover mij. En ik zit er dat debat met je Jo bent een bestuurder, ja. Ik ben precies. Dus als burgemeester je boven partijen, dan heb je ook niet zo heel gauw een politieke mening. Maar wij weten wel alle keer dat Jo van de VVD bent. Dat klopt. Ja. Maar ik zit hier wel als burgemeester van Heerenveen en niet als VVD-lid. Nee. Maar wat ik in het begin aangaf, weet je, we willen van alles in dit land. Maar het moet wel kunnen op een bepaalde manier. Dus ik denk dat die transitie echt doorgezet moet worden. Zodat je op termijn wel van het gas af kan. En ik versneld terugzetten? Dus wat ik bijvoorbeeld heel slecht vind, en wat op dit moment bijvoorbeeld gebeurt, is die salderingsregeling. Als je juist mensen wil stimuleren om zonnepanelen, ga dan niet in één keer zeggen dat je weer een boete moet gaan betalen als je meer teruglevert dan dat je opwekt. Daar vind ik dan wel wat van. Ik denk, ja, pak het dan anders aan. Ja, als met z'n allen zeggen, we willen van het gas af, dan moet je niet dit soort maatregelen gaan treffen. Ja, maar hetgene wat het rendabel maakt, is subsidie dus. Hè? En dat geldt dus ik voor elektrische auto's, werd ze de subsidieregeling ik al van afschaffen. En dan is het in één keer net meer rendabel. Dat is toch vreemd? Ik heb het niet over subsidie. Ik heb het erover dat die mensen die zonnepanelen op hun dak laten leggen van hun eigen geld, dat die volgens als ze te veel opwekken moeten gaan betalen. Dat maakt dat mensen zich gaan terugtrekken. Of zeggen, zijn ze terughoudend met dat soort maatregelen. Terwijl we juist die transitie nodig hebben om ook van het gas af te komen. Dus dat is een maatregel die ik gewoon niet begrijp. Voor wie het zou dat stroom dat te volle opwekt waard, dat koelen we waarom zetten we op het net. En daar waard dan eigenlijk een voordeel wat eruit hellen. Want je krijgt meer per kilowattuur dan wanneer het opwekt wordt in de centrale. En dat vind ik krom. Dus dat wie eigenlijk zich al een soort van verkapte subsidie. Ja. En dat is toch vreemd dat zulke soort dingen rinnenmatten op subsidie. En dat het net op zichzelf al rendabel wezen kan. Maar is het net zo het gaat mij erom. Dus dat als ik als particulier zonnepanelen koop, en dat kost mij geld, en ik wek daarmee stroom op, en ik moet er eigenlijk voor gaan betalen als ik meer opwek dan dat ik afneem, dat niet helpt bij de transitie. Dus daar zit mij. Maar dat hier in het eerste plaatje dat ik net mag. Dat is duidelijk. Maar laten we naar een volgend onderwerp gaan. Een onderwerp wat ik oorspreken had. De politie inzet bij evenementen. Dat hebben we van een week jongen dat ken. Om zo van A naar B 200 unieke kilometers te rijden zonder politiebegeleiding, dat is uniek. Eigenlijk zijn alle mensen die daar betrokken bij zijn zeer tevreden. Maar ik wil er dan wel graag meteen de kanttekening bij zetten dat het echt enorm arbeidsintensief geweest is. Als de staat zegt dat jij bij jouw werk, maar je er waan. Het zijn mensen met een eigen geweten en hun eigen principes. Je bent politie of je bent net politie? Ja, er zijn 2 onderwerpen door de politie. De inzet bij evenementen. We hebben van een week een hutfietswedstrijd gehad bij de Alversterdendel zonder politie-inzet. En dat is al een keer goed een groot evenement. En van een week kwam ik naar boeten dat soms zei een politie van ik wil net een synagoge beveiligen. Dat gaat in mijn morele principe zien. En dat dan honoreerd wordt. Nou, die 2 zaken, daar wil ik het even noemen. Eerst maar even die inzet bij evenementen. Kun je het je voorstellen dat Heerenveen speelt zonder politie-inzet, mevrouw Fokkers? Nou, hangt vanaf wie er spelen. We hadden een paar weken geleden natuurlijk de wedstrijd tegen Groningen. Dat is een beladen wedstrijd. Ja. Dan is het... Dan ga ik dat niet laten doorgaan als ik weet aan de voorkant dat ik geen politie heb. Nee. Vanmiddag hebben we Zwolle. Dat is niet per definitie gelijk een risicowedstrijd. Je weet natuurlijk nooit wat er kan gebeuren. Maar het is wel aan de voorkant wat je mee met maar zo ik zo'n wedstrijd, in Zwolle, zou dat helemaal zonder politie inzet kennen? Nou, ik zou het wel heel mooi vinden als het überhaupt kan. En ik vind wel, kijk, een evenement is... als het gaat om de veiligheid, openbare orde, in het stadion, dan is het de club, SC Heerenveen, die ervoor verantwoordelijk is. Mm-hmm. Dus als het daar de spuigaten uitloopt, moeten zij het oplossen. Je hebt gezien de laatste keer bij Groningen dat wel degelijk politie nodig was om de boel op orde te houden. Want het ging niet goed. Want er waren 2 die over een enorm hoge wand klommen. Op het moment dat het buiten het stadion komt, dan ben ik als burgemeester als verantwoordelijk voor openbare orde en veiligheid. En dat is theoretisch een leuke knip, maar je kunt het natuurlijk nooit helemaal los zien van elkaar. Dus ik kan wel zeggen tegen een evenementhouder, of dat nou voetbal is, of muziekfestival, of schaatsen, doet daar niet eens toe. Ze hebben er in die zin primair voor te zorgen dat de boel op orde is intern.
Maar wat ik al zei, ja, je weet van de voorkant dat het ene evenement spannender is dan het andere. Dat je met ander publiek hebt te maken. En dat je met voetbal helaas, met voetbalhooligans hebt te maken. Uiteraard vind ik daar wat van. En niet alleen ik voel een grote wedstrijd op Tialf is minder spannend. Dat is minder spannend. Daar heb je publiek dat voor Nederlanders klapt, maar ook voor Italianen en ook voor de Nooren en ook voor de Duitsers. En noem maar op. Weet je, daar klap je voor elke schaatser. Voor de Nederlanders natuurlijk net iets harder, dat spreekt voor zich. Maar dan wordt ook voor de anderen geklapt. Ja, het is, je zult niet zien straks als Zwolle scoort dat de Heerenveen gaat klappen of andersom. Dat hoort niet bij die cultuur. Nee. Dat is gewoon een andere setting. En hoe heet Sjoen deze fietswedstrijd? Nou, ik was er niet bij, maar ik vind het gewoon wel heel erg mooi dat het gewoon kan. Maar ook voor een wielerwedstrijd geldt wel dat het iets een ander soort evenement is dan een voetbalwedstrijd. Ja. Maar ik zou het wel heel mooi vinden in zijn algemeenheid gesteld. Want het is natuurlijk wel een waanzin dat we met voetbal zoveel politie-inzet nodig is. Dat vind ik echt waanzin. En wat ik mooi zou vinden, is dat je bijvoorbeeld als uitpubliek de voetbalvereniging die uit moet spelen zelf kan bepalen welke sporters ze meenemen. Je kent als club je pappenheim. Dus je weet donders goed wie de ruilschoppers zijn en wie niet. Nou, verdeel je kaarten maar onder de mensen die het niet doen. Dat zou ik heel mooi vinden. Goed idee. Ja, maar eens. Ja? Ik denk een stadion verboden misschien. Nog wat meer naar Sjen, wat het mogelijk is. Wat strenger optreden, Sjen voetbalhooligans. Ja, dat klopt. En die hooligans dat jij net biedt voetballen. Nee, maar stadionverboden, daar gaat ook de KVB over en de club ook over. Daar ga ik als burgemeester niet over. Ik ga wel over een stadion, een gebiedsverbod. Daar ga ik dan wel weer over. Maar ik merk wel, het controleren op zo'n stadionverbod gaat makkelijker, is moeilijker dan aan de voorkant gezegd. Dat merk ik wel. Ja. Oké. Ja, ik vind het hele concept gewoon bijzonder. Mijn heid is voetbalfan, Heerenveen-fan. Mijn middelste zoon ook. Maar het fenomeen dat sport zoveel agressie oproept, dat zoveel yield. Nou, politie tageert, we politie op hele oren plakken. Eigenlijk wijzenmat en neerdig is. Het oerstijgt soms. Ik ben sportmeer zelf in een hele horentak van sport. Ja, dan kan ik me net voorstellen dat er politie bij moet komen om de boel te bewaken. Dus ja, ik vind sport moet verbinden. En voetbal speelt het uit. Het is een maatschappelijk zangerut probleem. Ja. Ik denk dat we het hier alle keer dus oeriens binnen. Gaan we even naar dat oorpunt wat ik speel bij de politie. Hoe heb je daarna Sjoen of Jert af? Ik vind dat heel lastig, want als ik het vanuit mijn eigen vak. Ik mag ook een besluit nemen op basis van bepaalde groen. Dat ik ergens net om mij wil werken aan een euthanasie of iets in die zaken die heel dicht bij je eigen ethiek komen. Dus je haat ergens nog dat je iets mooi weigert. Je bent mijn vak ook op basis van ethische gronden. En wat vind je ervan? Ik vind dit een hele lastige discussie. Oké. Maar wil je direct onstuwen terug politiek? In mijn vak? Ja. Niet? Nee. Ik denk dat daar het verschil zit. Ik denk, oorzaak beginnen. Vanuit de capaciteitsprobleem bij de politie denk ik dat het legitiem is dat ze zeggen van we kennen net tegenwoordig meer oeral optreden en oeral is gezegd litten. Dat is Ian. Dat ze die karmeidje, dat lijkt het me logisch. Dus de mat wat dienen worden, dat zit echt op Ian. De mat wat dienen worden aan die capaciteit. Die mat verbeterd worden. Maar meer politiemeesters komen. Absoluut. Of ze moeten achter het bureau waar komen en meer op strijden. Ik denk dat een kappeling van beide is. Ik denk de regeldruk, de bureaucratie, dat het enorm is tegenwoordig. Dat zeggen we in verschillende orensectoren. Ja, dat klopt absoluut. Maar het is een kappeling van beide. Het is en meer mensen in het werkveld zelf, op stritten zelf en minder regeldruk. Maar dat betekent net dat politieleiding, want dat is binam ik wil waar dit wij komt, denk ik deze discussie, dat die vanuit morele oerwagingen, met de klam op morele oerwagingen, dat ze zelf beslissen kennen dat ze joodsinstellingen net meer beveiligen willen. Dus als het zij is van vanuit capaciteitsprobleem en inschatting van veiligheid bij Big Leagues en wielerronde, daar refereerde je ook gewoon. Daar kan ik dan nog inkomen. Alhoewel dat ik goed in samenspraak met burgemeesters en mijn ministerie enzovoort wezen had. Maar vanuit morele overwegings, die vind ik heel lastig. Heel lastig. En die kar maar we net meiden, die wij maar we net ingaan. Want dan is het einde zoek, denk ik. Dus Joseze, als er een synagoge beveiliger wordt had,
Waat het ik maar docht, het moet gewoon die weer, je krijgt die opdracht en je docht het. Absoluut, ja. Fokkers? Ja, daar ben ik het mee eens. Het kan niet zo zijn dat het afhangt van je eigen principe of je geloof of wat dan ook. Dat kan maar geen rol spelen. Je hebt te staan voor de veiligheid voor alle mensen. En of dat nou de veiligheid is van iemand van een motorbende of van een synagoge of van een willekeurig iemand, dat mag niet ter zake doen. Maar ik ben dat wel mij hem eens. Maar ik denk als een persoon grote morele, ethische dilemma's ervaart en had, dan kun je actie als je dat stukje verlezen kennen bijvoorbeeld. Nee, dan moet diegene een orenbaasje, denk ik. Ja, want het is juist een verschil. Wel wat anders. Je hebt een ambt, daar heb je voor te staan en daar heb je in te vullen. En ik vind als dat dusdanig met je principes botst, en dat kan, daar heb ik ook geen oordeel over. Maar dan moet je wel afvragen, ben ik dan geschikt voor dit vak? Ja. Ik vind bijvoorbeeld ook als trouwambtenaar, als je bijvoorbeeld zegt, ik weiger om 2 mannen of 2 vrouwen te trouwen, daar vind ik ook wel wat van. Ja, dan moet je geen trouwambtenaar worden. Ja. Ja, nou, ik vind dit een lastig, omdat ik hem vanuit een orencontext, vanuit een orenberoep, wij vanuit ons eten en dat wij wel besfeer mij oortekeningen. Ja. Dus, maar ik vraag je wat je beroep is? Ik ben verpleegkundig specialist. Ja. Maar dat betekent dat als iemand wordt vraagt om euthanasie, dat u dan kan zeggen van, daar wil ik niet aan meewerken bijvoorbeeld. Ja. Begrijp ik me zo goed? Ja. Stel in een euthanasieprocedure en er moet een toegangsweg gecreëerd worden. Dan zijn collega's die op basis van hun geloof bijvoorbeeld daar niet aan mee willen werken. Omdat ze dan indirect meewerken aan een euthanasie. En ik respecteer dat. Ja. En dat mogen wij ook. Ja. Dus ja. Okay. Je moet in je functioneren later ook niet daar last van ervaren in andere dilemma's. Mm-hmm. Dus, ja. Ik zie even naar de klok en we hebben net een heel soort tijd meer. Dus ik ga eventjes naar het liedse gewot wat ik terugjong hier onjem. Allereerst even, waar vind je hem rookt? Nee. Net in. Nou, dan hoef het net hoe stapt over te hebben. Want dan... Of dat het juist wichtig is. Dat ken ik. Ja. Vroeger wel gerookt trouwens. Ja, en in oktober ophouden? Of, In oktober? Ja, omdat het stoptober is? Nee. Dat was toen tegen de tijd heel lang geleden. Ik wilde graag kinderen. En dan dacht ik van als ik zwanger wil worden, dan moet ik stoppen met roken. Zo pragmatisch was het eigenlijk. Ja, hele goede reden. Ja. Het voetballen, Cambuur het won. Vretion, dus is een beetje uit het dal. Dat vind je ook verst mooi. Ja, natuurlijk. Ja, ik vind sowieso, en dat ben ik oprecht hoor. Weet je, nee, echt oprecht niet. Nee, als Nederland voetbalt, dan zijn we met z'n allen voor Nederland. Ja. Waarom zou je als Friese nou niet? We hebben 2 prachtige clubs in onze provincie. En ik snap heus wel, als we tegen elkaar moeten, dat je voor de een of de ander bent. Niks dan mis ben je mee. voor Heerenveen. Uiteraard ben ik voor Heerenveen. Ja. Maar ik snap niet dat als een de clubs dan tegen een ander moet, zeg maar niet een andere Friese club, dat je gewoon niet blij kan zijn voor elkaar als er een club wint. Ik snap daar niets van die emotie. Maar misschien ben ik daar dan niet... Graafsma, Cambuur of Heerenveen? Ja, dat is een dilemma. Ja. Nee, ik denk als ik echt een karmaatje maak, dan wil Heerenveen. Dat zit dan wel op in. Ja, dat komt ik wel wat terug. De ervaring die ik heb met het flyeren bij het Cambuurstadion. Flyers van uw PVV met pompenbladen erop. En ik denk van dat is toch de normaalste zaak van de wereld in provincie Friesland. Maar nee, meestal gewoon die flyer net. Omdat het Heerenveen flyers net zozeer omdat uw PVV-voegel erop staat, maar omdat die pompenbladen erop staan. Dus dat die me wel wat twijfelings is, maar hoe hokkerclub ik dan van wezen. Maar dus. En Grete Schaafstal? Ja. Mijn huid is Heerenveen fan en mijn middelste zoon. Ik sluit me daarmee aan. Het Nederlands spelen, dat zeg ik wel het voetbal verder. Ja, ik vind het een consumerende sport die een grote omslag tot op het kapitaal en op het politie. Dus ja, ik ben er heel kritisch naar. En Heerenveen viel ik iets meer sympathie voor in het publiek wat er komt. En wat wordt het voor mevrouw Fokkers? Zwolle? Nee, ik ga voor 3 punten. Dus niet de 3 punten, oftewel binnen. Daarom zijn niet 3 doelpunten, maar 3 punten binnen. Ja. Dus dat, ik hoop op een mooie wedstrijd. Zonder al te volle politie. Exact, met name dat. Want daarbij, nogmaals, ik wil echt nog een keer benadrukken. Het is waanzin, echt waanzin. Ja. Dat er zoveel politie, en niet alleen politie, ook de veiligheidsmensen zelf van de club, dat die allemaal nodig zijn om überhaupt even lekker de voetbal te kunnen bekijken. Ja. Dat slaat nergens op. Het moet leuk wezen. Ja.
Nou, ik belasting nou de zware incidenten. Ja, klopt. Want al die mensen die daar staan. Hulp, ook dat. Ja. Maar ook die mensen al die daar staan, die kunnen niet elders ingezet worden. Hè? Dus de wijkagent kan niet gewoon zijn werk doen gedurende zo'n dag. Je moet er op tijd wijzen vanmiddag, dus we houden op. Dank u wel. Het is hartstikke uren. Ik wil je me dankzij van je mooi praten in het forum. Fine Fokkers, Jeffrey Graansma en Griete Schaafstal. Dank u wel.